Ja, er is een wereldactiviteit, de Great Backyard Count. Dan mag je in je tuin kijken wat voor vogels er zijn. En daar doet Stinapo ook aan mee. En we stimuleren Bonaire om in je achtertuin te kijken wat voor vogels er zijn. En je mag ook in je voortuin. Hoe weten mensen hoe ze vogels moeten tellen? Ja, je kunt op Google of op de Great Backyard Account kun je dat vinden. Maar wat we ook doen is, we gaan vrijdagmiddag gaan we bij de Caducee Distillery houden we een soort proefvogeltelling, een proeftuinvogeltelling. Gaan we van 3 tot 5 gaan we daar zitten. En dan kunnen we mensen helpen hoe je die vogels kan tellen. Je kunt het op internet vinden, maar we gaan juist ook in de tuin van Caducee. Dat is ook een hele mooie tuin. Dus hier lora's, orioles, suikerdiefjes, heel veel soorten duiven. En daar gaan we tellen. En iedereen is welkom van 3 tot 5 vrijdagmiddag om te kijken hoe je dat telt. En we hebben afgelopen dinsdag een lezing van Kern gegeven, dat mensen daar ook al over geïnformeerd worden. En we hopen dat Bonaire wat meer aan vogels gaan doen. Want dat vind ik als directeur van Stinapo ook heel belangrijk. We kijken heel veel naar het koraal, duiken en snorkelen. Maar Bonaire is eigenlijk een heel mooi vogeleiland. En dat kunnen we ook verder verkopen tussen aanhalingstekens. Of ik bedoel dat er ook meer natuurtoeristen komen. We willen Bonaire heel mooi natuurlijk houden. En vogels kijken is een hele belangrijke activiteit. In Amerika is het de snelst groeiende hobby. Dus als je daar ook nog goed over nadenkt. En wij zijn een heel bijzonder vogeleiland vergeleken bij de andere Caribische eilanden. Dus ik vind het als Stinapo ook belangrijk om meer vogelactiviteiten te doen. Als het kan ook samen bijvoorbeeld met de TCB en dergelijke. Bijvoorbeeld zaterdag, we doen elke maand een vogelexcursie. Aanstaande zaterdag dan kijken we vogels bij LVV de rioolzuivering. En dat is om 4:30 aanstaande zaterdag. Iedereen is welkom. Wat maakt Bonaire een bijzonder vogelland? Nou, dat heeft te maken met, kijk, een land als Costa Rica of Colombia, daar kunnen we het niet mee doen. Maar het mooie van Bonaire is dat we hebben heuvels, we hebben groen, maar we hebben ook een laagvlakte. Dus heel veel steltlopers, die komen daar met name in de trektijd, maart, april en in oktober, november, zie je honderden steltlopers. Die broeden in Noord-Amerika, Canada en trekken door over Bonaire naar Zuid-Amerika. En er zijn weinig eilanden die zo'n lage vlakte hebben. En daarom is het ook juist voor steltlopers een heel bijzonder eiland. En die trekken daarna door bijvoorbeeld naar de kust van Suriname en Venezuela of verder. En ik denk dat er, als je nu kijkt naar de laatste paar maanden, er zijn nu ook een aantal toeristen die heel fanatiek vogelen. Er worden ook steeds bijzondere waarnemingen gezien. Dus we zien ook steeds meer bijzondere soorten. En Bonaire is natuurlijk qua broedvogel, dat ben ik al helemaal vergeten te vertellen. De flamingo is de enige plek in de Cariben waar die broedt in zoveel aantallen. En ook de lora, die broedt in Venezuela, is een hele zeldzame vogel. Dus ook qua broedvogels hebben we iets bijzonders te bieden. Nog één keer voor alle duidelijkheid, wanneer kunnen mensen meedoen aan de activiteiten? Ja, er zijn dus 2 activiteiten. Aanstaande vrijdagmiddag in Rincon bij de Caducee Distillery van 3 tot 5. Je mag ook om 4:30 komen, je kunt gewoon langskomen. En aanstaande zaterdagmiddag om 4:30 bij LVV. Wel graag even een telefoontje naar Stinapo om je op te geven. En beide activiteiten zijn gratis.